Jok, 50 jaar cultureel podium Soest. Gestart in de woelige jaren 60 als kunstenaarsvereniging met toen 46 leden en nu een bloeiend cultureel warenhuis, een soort bijenkorf met al 10 jaar achter elkaar rond de 450 leden. En mogelijk halen we dit jaar, in dit jubileumjaar, de 500. De tekenen, de voortekenen zijn gunstig. Wij hebben het voorrecht dat we een redactiecommissie hebben gehad die ruim een jaar geleden begonnen is met het samenstellen van een jubileumboek. U kunt het straks als lid ook kopen, hier komt het straks te liggen. Heel veel hebben we naartoe gestuurd als trouwe medewerkers, sponsors of anderszins. Het eerste wat ik wil noemen is dat er is een bijeenkomst geweest met alle voorzitters van Artisjok. En een aantal daarvan zei, zonder Artisjok waren we echt andere mensen geweest. Maar ook die soosavonden, daar ontstonden de ideeën. Wat ik ook niet wist, en als u het boek leest, dan komt u allerlei onbekende dingen voort uit het verleden van Artisjok. Er was vroeger een Soestokfestival. En in 1978 hadden die een thema, 700 jaar slag om de Eng. Het historisch treffen tussen Gijsbrecht van Amstel en bisschop Jan van Nassau. Nou, dat was op zich leuk. De Hollanders wonnen natuurlijk. U leest het allemaal hierin. Maar ik wou, voordat ik het aan de wethouder van cultuur overhandig, hem eigenlijk iets vragen. En het eerste wat ik dacht, zal ik hem vragen wat cultuur is. Ja, dat is toch wel vrij riskant, want dan krijgen we misschien een te lang antwoord. We hebben wel de cultuurprijs 2016. En misschien is het goed, Peter, dat je daar iets van zegt. Kunnen we nog meedoen, ook als Artisjok bijvoorbeeld? Nou, heel graag zelfs. De komende week is er nog de mogelijkheid om kandidaten voor te dragen voor de cultuurprijs. De cultuurprijs wordt uitgereikt 1 april en dat is geen grap. Nee, dat is een jaarlijks weerkerend mooi moment waarbij we even stilstaan bij wat er allemaal in Soest gebeurt. En het leuke is eigenlijk dat we vaak geen eens hoeven te vragen om kandidaten. Er zijn gewoon heel veel kandidaten, want er gebeurt ongelooflijk veel. Ja, maar het is altijd goed als er toch mensen genoemd worden, organisaties genoemd worden, want het hoeft niet alleen mensen of kunstenaars te zijn, het kunnen ook groepen zijn, mensen die actief zijn in ieder geval op het cultuurgebied. En op het cultuurgebied gebeurt er veel in Soest. Nou, als mensen nog organisaties of anderen willen voordragen, graag. Hoe meer steun ze krijgen, de genomineerden, hoe beter. En het belooft trouwens ook 1 april een hele leuke avond te worden. Mooi, Peter, dank voor je bemoedigende woorden en ik neem aan dat dat wel wat gevolg zal hebben binnen deze kring. En dan nu het boek. Het eerste exemplaar wordt jou aangeboden namens het bestuur en alle vrijwilligers, medewerkers van Artisjok. Alsjeblieft, geniet ervan, lees voor in het gemeentehuis leuke dingen die je zelf of anderen meegemaakt hebben. En de groeten ook aan Rob Metz natuurlijk, die mist dit nu. Dat is jammer voor hem, maar misschien komt hij nog een keer langs. Het was zeker leuk. Artisjok, 50 jaar. Dat vieren we nu in Artisjok, maar ook het hele jaar door met allerlei bijzondere activiteiten. Vanavond openen we een bijzondere expositie van onze eigen kunstenaars. We bieden een jubileumboek aan de wethouder, want de burgemeester kon niet aanwezig zijn. De wethouder Peter van der Torre. En we hebben muziek van het trio Sammy Prinsen. Artisjok, 50 jaar cultureel podium Soest.
ontstaan uit een kunstenaarsvereniging in de woelige jaren 60. Maar het ontwikkelt zich steeds door en bestaat in feite uit een groot aantal werkgroepen die allerlei producties maken voor de liefhebbers. Jazz, blues, klassiek, podium plus, film, expositie, dance in, soms ook voor jongeren brandstof. Al die zaken organiseren we hier voor Jan en alle mannen. Het is een laagdrempelige organisatie, dus iedereen is welkom van jong tot oud. Werkgroepen van Artichok die vormen de ruggengraat van de organisatie. Met mensen uit de techniek en van de communicatie kunnen we samen verder. Ongeveer 85 mensen. We hebben denk ik zo'n 10.000 bezoekers per jaar. De website wordt jaarlijks maandelijks door 4.000 mensen bezocht. Kortom, een hele actieve organisatie. En daar gaan we mee door. En de komende maanden kun je veel van ons zien en horen. In alle media, sociale media, zie je welke activiteiten ontwikkelen. Dus ik zou zeggen, wees welkom. En zeker elke eerste zaterdag in de maand. Gratis expositie en jazz. Dus kan niet missen. Wees welkom.